Goeiedag. Goeiedag. En de boerenkool kan er al, hè? Dat Je kent er nou al. Ja. Ja, Kom op een foto. wij zijn van hier. Oh. We zeggen wat de meesten doen. Oh, saai, ja, ja. Is een leuke volkstuin. Ja, zeker sociaal contact ben belangrijk, hè. Vooral als je 64 bent. Dan tref ik, ja, nou net, maar zijn we daar, dan tref ik je nog eens. Ja, dat is wel mooi. Dus ja, nee, dat is best. Ja, wat voor meesten zit je? Nou, praktisch. Alle geruutwerk. Alle geen net, maar de meeste wel. En er ben de laatste tijd komen er wat vrouwen bij. Oh, wel leuk. Zo, daar heeft een kostje van de voedselbank. Als je wat te volle hebt, dan kan je dat brengen. Dus ja, Dat heeft die vrouw betaald. nee, ik geloof het niet. Ik weet het niet wie dat betaald heeft, maar zo, je bent meer volkstuinen op jou en ze hebben alle eens zo'n voedselbankkostje. Hoe vaak ben je hier? Nou haast nooit. Maar zijn we daar, dan meestal muis tussen 8 en 10. En dan heb ik nog wel eens, maar dan heb ik wel weer horen dingen. Oh ja, wat dan? Ja. Nou, ik mag graag rennen, fietsen en zo'n soort, joh. Ik doe ik een kuiertocht, dus ja, dan moet ik wel eens even wat in training. En doe je dat dan alleen nog? Het hoeft niet wel, maar als ik toch naar rennen, meestal wel mooi worden, ja. Je vrouw rent net mooi? Nee, helaas niet. Die kennen het. We kunnen toch wel fietsen, maar toch rennen net. Ja, juist een beetje hebben we een handje wonen, een kilometer te rijden, maar dan houdt het van mijn vrouw op. Het zit er net meer in. Dus, Hoe dat zo? nou, het kent ze net meer. Conditioneel. Ja. En de voeten die kennen het net uitsteken, dus daar wil je rekening mee houden, hoor. Dus dan een elektrisch fietsje? Ja, Nee. ze had ik een elektrische fiets. Ik rijd nog samen, maar ze had een elektrische fiets, ja. Nou, succes verder. Wat je?